Hier moet dat nieuwe blokhuis komen. Een gebouw waarmee nevens de gemeente Zuidwest-Friesland de geschiedenis van de stad weer omkomt. En wat dwaan mij dat blokhuis dat Joggers in Starem wil zitten? Dat is misschien een beetje een beeld wat ontstaan is. Dat iedereen hier zien is op elke verbeelding die er maar maken worden kan. Nee, wij zijn er hier eigenlijk machinaal van uitzoeken dat het een goed plan is om hier iets te maken. Maar de toer wordt nevens de buurtbewoners wel te groot. En dat er een begin maken is met de bouw, blijkt dat de toer wel heel dicht op de huizen komt te staan. Als ik even zocht naar huis nummer 3, op het hoekje waar die grote toer komt, daar zit het eigenlijk oer de erfscheiding heen. Eigenlijk wat zijn komt het erop deel, als mensen op die toer daar een beetje naar de huizen van Katja en Simek zorgen, dan zien ze bij hun in de slaapkamer. Zo dichtbij is het. De gemeente wil trots zetten, want zij verwacht je een grote toeristische loeker in Hoes te heljen. In Starem denken ze dat er ook andere mogelijkheden binnen. We zitten in een tijd van digitale werkelijkheid. Dat kan je natuurlijk ontzettend goed inzetten om die verbeelding van het blokhuis naar voren te halen. Daarvoor hoef je net een hele grote toer te bouwen waarvan mensen qua omvang meer last hebben dan dat het iets vertelt.